Een prottebuschauffeurs van Arriva staken vreed omdat zij een betere CAO hebben willen. In Boetenpost wie het op het busstation heel stil. Uit zijn één buslijnen wie de vretemon eigenlijk haast geen beweging. Het dubbele wie voor een dadelijks dat de trein van Arriva wel maar machtig rieden. De enige bus die er weet ik. Ja, klopt. 63 uit Dokkum. We gaan hier naar Squallen, naar het Heerescollege. Oké, dus je hoeft net met de trein, dus het wie eigenlijk een geluk uiteindelijk dat die bus riet. Ja, gelukkig al. Was gewoon fietsen. Op het busstation in Dokkum rieden wel een aantal bussen, maar ook een heel soort lijnen stien stil. Een van de buschauffeurs die net staakte oer de restige dienstregeling. Ik ben een staker. Want, Gewoon doorgaan, weer. wat vind je van orencollega's die staken? Dat mag ze zelf weten. Ja, ieder zijn eigen. Bemoei me verder aan mij. Maar hoe zorg je naar de CO? Wat vind je daarvan? Ja, dan vind ik geen. Ik ben dus aan het krijgen, dus dat ook in principe geen spraak meer. Voor reizigers wie het vreet een soort van roeien met de riemen die er binnen. Verwachten ze dat er komt? Ik denk het wel, ja. Ja, er staan daar ritten die vervallen, maar ik hoop dat de bus komt op dagen. Ja. Want we moesten hennen? Dan Wouden. Ja, is niet zo ver, is geen Leeuwarden. Nee. Maar dat is ook nog te fietsen dus bij Neet. Ja, klopt. Zou kunnen, maar ik heb hier geen fiets, dus ja. Anders moet je lopen, dat is wel heel ver. Hoe komt het dan weer thuis? Ja, met de auto. Ja, wordt gebracht. Dus net bij de bus. Nee, niet weer de bus, nee. Ja, het is een beetje passen en meten nu de bussen uitvallen. Denk je dat die komt? Ja, ik ga ervan uit. Ik hoop het. Ja, En hoe kom je dan weer thuis? ook met de bus. Hopelijk als hij weer rijdt. Ja. En anders? Anders dan moet ik mijn vader gewoon bellen. Dan komt hij me ophalen. Oh, je hebt dus wel een backup geregeld. Ja. En wat vind je van de staking? Begrijp je het ergens? Ja, aan de ene kant wel. Maar ja, het is wel jammer. Mensen kunnen niet echt met openbaar vervoer veel reizen nu. Maar ja, het hoort erbij.